Tessa Willaert, we zijn hier in Reggio Emilia. Na de finale van de Champions League, hoe is het meegevallen? Ja, het was een leuke ervaring. Veel publiek. Het was ook een leuke wedstrijd, denk ik. Spannend tot op het einde. En ja, jammer genoeg op het laatste verloren. Ja, maar je bent wel supergoed ingevallen. Hè? Je geeft de voorzet, de assist voor de gelijkmaker die uiteindelijk zorgt dat het nog een half uur verlenging zijn. Hè? Ja, ik heb mijn best gedaan. Ik ben blij met de minuten dat ik krijg en ik probeer altijd alles te geven. En vandaag heb ik dat ook gedaan en dat is inderdaad goed meegevallen. Het is natuurlijk jammer om dat niet beloond te zien met een overwinning. Maar ja, oké, ik ben blij van mijn eigen prestatie, maar het verlies overweldigt toch. Ja, fantastische ervaring om dit mee te maken. Ja, ik denk dat voor het meest aantal publiek is dat ik al ooit gespeeld heb. Het was ook een topatmosfeer en bijvoorbeeld met die vliegtuigen en zo voor de wedstrijd. Dat is toch iets speciaals en je maakt dat niet altijd mee, maar ik hoop dat we volgend jaar terug in de finale staan. En ook de dagen vooraf na het winnen van de beker in Keulen, afgelopen zaterdag, daar viel je ook in, ook sterk ingevallen. En maar daar wel gewonnen, hè? Ja, daar is het inderdaad beter mee gevallen. Maar hier is nog een tikkeltje hoger niveau, denk ik. Maar ja, ik doe altijd mijn best en ik hoop dat volgend seizoen beter is. Ja, wat vond je van Lyon? Want deze keer dat je daar tegen speelt, dacht ik, hè? Ja, dat klopt. Ja, technisch zeer sterke ploeg. Veel individuele klassen. Jammer dat wij bijvoorbeeld enkele speelsters missen. Ik denk als we volledig zijn dat we nog meer weerstand kunnen bieden en dat we erover lopen. Maar ja, vandaag was het jammer. Maar we hebben allemaal ons best gedaan en ik denk dat iedereen toch ondanks het verlies tevreden is. Ja, en positief voor de toekomst dan voor ons seizoen toe? Ja, ik denk zeker dat we met deze ploeg veel kunnen bereiken. En ja, er zijn ook niet veel transfers voor het moment. Dus ja, dat wil toch zeggen dat de coach tevreden is met wat we voorlopig hebben. En ja, we bouwen eraan verder. En jij bent tevreden over je eerste seizoen ook? Tevreden is een groot woord. Ja, ik heb mij goed aangepast, denk ik. Ik heb 6 maanden nodig gehad. Maar ja, ik ben blij dat ik zoveel al heb mogen meemaken en dat ik de beker heb gewonnen. En ja, het smaakt alleen maar naar meer en ik denk dat het alleen maar beter kan volgend seizoen ook. Oké, dankjewel en proficiat met de wedstrijden. Dankjewel.